Paul Goedhals, Fancom, over de hoestmonitor. De hoestmonitor bestaat eigenlijk uit een microfoon en een verwerkingskast. De verwerkingskast die zorgt ervoor dat geluid geanalyseerd wordt en dat daar de hoesten van de dieren uitgehaald worden en geteld. En die kun je dus ook in de tijd uitzetten in de grafiek. En dan wordt het belangrijk, want dan kun je zien of er een trendverandering is. Dus je kunt daar zeg maar een week van tevoren bijvoorbeeld, kun je er al bij zijn, waardoor je erger heel duidelijk kunt voorkomen. Waardoor antibiotica gebruik voorkomen kan worden of verminderd kan worden. Dus je moet eerst 's morgens je aanleren naar de computer te kijken voordat je naar de varkens gaat kijken. Dat ding houdt 24 uur per dag de varkens in de gaten. En wij zijn maar 15 minuten in zo'n afdeling. En dat is het grote voordeel. Nou, ik denk dat deze technologie, zeker als de prijs ook nog wat dalen, als dat makkelijker aan elkaar geknopt kan worden allemaal, dat dit op de wat grotere bedrijven zeker breder gebruikt gaat worden.